wat ik merkte wat wel belangrijk is dat je je verhaal heel helder hebt voor de mensen. Dat je al een beetje oefent met je vrienden en familie en zo om daar een verhaal aan te vertellen wat je gaat doen, je project. Wat je ideeën zijn, wat je doelstellingen zijn. Zodat je een beetje het idee krijgt van de mensen, ook door vragen die ze stellen, wat hun interesses zijn in je project en wat hun vragen ook zijn. Mijn tactiek was wel om in het begin zoveel mogelijk aandacht te creëren. Dus ik heb een website gemaakt en ik had dan een crowdfunding, maar ik heb tegelijkertijd ook een Facebookpagina aangemaakt. En die heb ik allemaal tegelijkertijd als het ware de lucht in gedaan. En daardoor merkte je wel dat mensen in één keer zoiets hadden van hé, wat vet, wat leuk dat je dit gaat doen. En dat je een beetje een buzz creëert. En dat het ook echt leuk is om iets aan te bieden. Echt niet alleen een bedankje op een papiertje of iets, maar dat je ook echt een product er tegenover zet. Of nou ja, jouw unieke product of ding. Wat had jij bijvoorbeeld? Voor een wat kleiner bedrag kon je een setje ansichtkaarten krijgen. En een groter bedrag kon je een originele aquarel kopen, als het ware. Het is ook wel goed om persberichten de deur uit te doen. Dus ik heb een persbericht geschreven over mijn project. Een beetje puntsgewijs wat ik ging doen. En gekeken van welke media of geïnteresseerd zouden kunnen zijn in mijn project. Dus sowieso lokale kranten, maar ook gekeken naar tijdschriften. Tijdschriften die iets met mijn project zouden kunnen. Omdat ik buiten ging wandelen, dacht ik van nou, misschien vindt dan een wandeltijdschrift het ook wel leuk. Je hele e-mailbestand bij elkaar verzamelen. Gewoon iedereen die je maar kan bedenken erin opslaan. En dan gewoon allemaal tegelijk een grote mail de deur uit. En aankondigen dat je die crowdfunding gaat doen. Maar ook belangrijk is bijvoorbeeld Facebook te gebruiken. En daar regelmatig berichtjes op te zetten terwijl je crowdfunding loopt. Mensen op de hoogte houden van nou, ik ben nog steeds bezig. Even een alert van je kunt nog steeds steunen. En leuke berichtjes een beetje maken van nou, wat houdt je bezig in je voorbereiding. En een beetje berichtjes over je project te tonen.